maar achter zijn rotsige stand werd Zuid-Afrika onbekend en ongestuurd voortgeslagen. Totdat daar op een goede morgen 3 schepen van die Hollands-Oost-Indische Compagnie die Tafelbaai binnengezeild is, met een man aan boord wat bestemd was om die grondsteen van die Zuid-Afrikaanse natie te leggen. Jan van Riebeeck. Die saluut uit die kanonnen was die wegroep en die uitdaging van die beschaving aan hierdie wilde land. Die Hottentot heeft vol nieuwsgierigheid naar die strand gekomen om die nieuwelingen te begroeten, want blijkbaar had hierdie landing iets anders te beduiden gehad als het gewone bezoek van matrozen. Teken van vrede wordt geschenken gegeven. En hierdie kennismaking met een nieuwe wereld heeft vooral op die vrouwen van die gezelschap een onuitwisbare indruk gemaakt. Van Riebeeck is geweten dat harde en gevaarlijke werk voorligt, maar de idealen en geestdrift het om met moed voor die toekomst bezielt. Hierdie achterlijke natuurschepsel zou zij kinders worden. Onder verstandige leiding zou hulle kan ontwikkelen tot nuttige leden van die nieuwe nederzetting. En die vlag van zijn geliefde Nederland zou ook voor hulle zijn bescherming uitspreiden. Dit was vanzelfsprekend dat die eerste gebouw wat in hierdie wilde door barbaren bevolkte werelddeel opgericht zou worden, een vesting moest zijn. Want dit was nog niet zo lang geleden niet dat die Portugese gouverneur Francisco de Almeida op zijn terugkeer uit die oosten met meer dan 60 van zijn manschappen in Tafelbaai door die Hottentotten vermoord is. Van Riebeeckse fort het die middelpunt van die Kaapse nederzetting geworden. En zijn helpers het dadelijk beginnen om die ruilhandel vee in te zamelen van die Hottentotten. Hulle eenaardige manieren en goedgezindheid was op hierdie tijdstip voor die nieuwe kolonisten een bron van plezier. Maar daar het een dag gekomen toe die schapen wat van die Hottentotten gekoopt is, die oorzaak van die eerste treurspel in die nederzetting zou worden. Van Riebeeck heeft met onvermoeide ijver gewerkt om aan Zuid-Afrika nalatenschap te geven, veel groter als die fort wat hij gebouwd heeft. Hij heeft die eerste plaatsen aangeleid en die eerste vruchtenbomen en wingerden geplant, zodat die schepen op weg naar Indië en Tafelbaai van vast vruchten en groenten voorzien kon worden. Hij was die stichter van die burgerlijke familieleven aan die Kaap, want op zijn aandringen heeft die Hollands-Oost-Indische Compagnie vrijbrieven aan aftredende soldaten en ambtenaren uitgereikt, om hulle aan te moedigen om hulle vergoed in die Kaap neer te laten en die vruchtbare grond te bewerken. Oorspronkelijk uitgestuurd om een verversingsstation aan die Kaap te stichten, het Van Riebeeck in werkelijkheid die grondslag van een nieuwe natie gelegd.
Met geduld en goede behandeling had hij die vertrouwen van die Hottentotten gewend. Baie van wie nou als knecht op die plaatsen van die nieuwe kolonisten in dienst was. Die vrijburgers het hard gewerkt en spoedig was op tafels met vruchten en groenten van alle soorten belaard. En trots op hierdie vooruitgang kon die geestdriftige gouverneur in zijn dagboek schrijven: alles op tafel is in die kaas gekweekt en die radijsies groeien mooi. Dank zij die Heer. Voor Van Riebeek was het een gelukkige dag, toen hij uit zijn tuin die eerste Hollandse roos van die kaap aan zijn vrouw kon brengen, als een belofte en symbool van die vrucht, wat die wilde land op hulle arbeid nog zou geven.